Waarop mensen, ik ben Sontje. Ik ben Dio en samen zijn we gebroeders Wolf. Juist. We zijn aangekomen bij de 5e aflevering. Nummer 5. De 5e aflevering is met niemand minder dan Glensel Albertina. Veel kijkplezier. Eerste thanks dat je bij ons wilt instappen. Ja toch? Ja. Hey man, rustig. Gaan we rijden. Yes. We zijn er weer. Ja, zoals eigenlijk elke interview, laten we bij het begin beginnen gewoon. Wie is Glensel Albertina? Ja, Glensel Albertina. Ja, ik ben promotor, zeg maar, nu, op dit moment. En ja, ik woon in Nederland, Curaçao, allebei. En ik organiseer heel veel feesten, ik doe heel veel dingen voor de jongeren. En ja, dat is eigenlijk Glensel op dit moment, dat is mijn core business. Zeg maar. Ja. Je woont hier en in Curaçao? Ja, klopt. Ik ben ja, gewoon 50-50. Dus ik heb mijn seizoenen die ik hier in Nederland heb, zeg maar. En ik heb mijn seizoenen in Curaçao. Dus meer wanneer ik begin weer met toeren. Dus ik heb wel die balans ingevonden, zeg maar. Oké. En ik neem aan dat je in Curaçao bent geboren? Klopt. Ouders ook daar? Ja, mijn ouders, mijn broer, mijn zusjes. Oh ja, mijn zusjes zitten in Bonaire, maar ik ben wel opgegroeid op Curaçao en geboren daar. Oké, hoe oud was je toen je hier naar Nederland kwam? Ik was 19 jaar. 19? Ja man. Zo. Ja, ik woon al... Hoe jong ben je nu? Ik ben 35. 35. Dat is een lange tijd, dus je bent al inmiddels geïntegreerd hier. Ja, klopt. Nou, wat is het eigenlijk het eerste wat je is opgevallen in Nederland? Ja, alles gaat snel hier man. Dus rap tempo. Je hebt een periode om je keuzes te maken en vanaf daar is het gewoon stijgende lijn of dalende lijn, zeg maar. Dus dat is eigenlijk echt mijn conclusie van Nederland, man. Ja. En ja, je was 19, zeg je? Klopt. Dus je had al een besef over bepaalde dingen. Was het makkelijk voor jou om die switch terug te rijden? Om die switch te rijden? Want je komt van Curaçao, is natuurlijk een andere Ja, het was niet makkelijk. Want ja, ik was ook in een periode dat ik echt voor mezelf iets wou bereiken. Ja. Snap je? Dus ik kwam eigenlijk als student naar Nederland. Ja. En ja, heb ik dan ik heb gewoon gebruik van gemaakt van Nederland, van de kansen, zeg maar. Ja. Dus ja, was wel best ingewikkeld hoor. Was tijden, je weet toch? Ja, ik wilde net gaan vragen eigenlijk, waarom ben je hier naartoe gekomen, naar Nederland? Ja, met je dus, ouders of alleen? Nee, uit keuze? Nee, ja, uit keuze. Ik had HAVO afgemaakt. En ja, op Curaçao. Ja. Ik heb HAVO afgemaakt en toen dacht ik, ik wil naar Nederland komen studeren. Want in principe, ja, rond die tijd zag ik echt geen uitdaging voor mij op Curaçao. Ja. Dus ik dacht, weet je, al mijn vrienden, al mijn vriendenkring, we allemaal in Nederland gewoon een carrière hier bouwen. En dan kijken waar het naartoe leidt, zeg maar. En op een gegeven moment was ik was afgestudeerd bij HAVO, toen kwam ik naar Nederland. En dan was ik student toen de tijd. Ja. Hoe ben je zelf als persoon? Nu of toen der tijd? We praten over het verleden. Als we toen de tijd beginnen, gaan we dan kijken of er verbetering in zit. Ja, klopt. Ja. Daarom vraag ik. Want ja, ik was echt een andere persoon, man. Dus toen ik naar Nederland kwam, weet je was in mijn opzicht jong. Je wou heel veel dingen bereiken. Toen was ik meer
Ja, ik check alleen voor vandaag, voor nu. Ja. Even snel, dus Morgen zien we wel. ja, morgen zien we weer afspraken niet nakomen of whatever het is. Gewoon even, het komt wel goed, snap je? Dat was standaard mijn woord in de tijd, Ja. snap je? Ja, en nu ben ik echt laid back. Alles is gecalculeerd. Ik weet hoe ik met mensen moet omgaan. Snap je? Dus ik ben best heel veel veranderd. En ja, van toen de tijd. Dus ik ben een laid-back persoon gewoon. Maar ik ben gewoon op mijn business, 24/7. Ik werk alleen maar. Ja. Oké. Is dat een gedrag van vroeger dan? Is dat een Antilliaans gedrag? Zit het gewoon in je... alle Antillianen hebben ze dat? Alle Antillianen dat? Ik denk, ja, ik praat voor degene die ik ken. Ik denk dat is echt een merendeel. Omdat het is iets van onze cultuur. Het is iets van, ja, we checken wel. Afspraken, oké, je hebt afspraak 2 uur. Kom ik wel 2:15. En dan check je wel, hé, ik ben onderweg. Zat toch? De Biniendo. Hey. En dat pas je in verschillende dingen. Op school. En op straat. Weet je, in je werk. Ja, ik heb geen zin, het regende buiten. Ik heb geen zin om te gaan werken. Tap, je hebt een andere werk. Zo snel gaat het, snap je? En ik denk gewoon, het is iets cultureel. Dus maar niet vandaar komt allemaal. het gezegde van Antilliaanse tijd. Niet op Antilliaanse tijd. Klopt. Bezit je Antilliaanse eigenschappen? Jawel. Ik moet wel eerlijk zeggen, ik ben een beetje geïntegreerd met vooral heel veel manieren van denken van Nederland. Maar ik vlieg heel veel naar Cura. Dus eigenlijk, ik blijf die trekkingen hebben. Maar gewoon die positieve. Kan je eentje opnoemen? Die doen we later. Kijk, eigenlijk vooral het willen groep vormen. Je weet toch? Eigenlijk moet je dat loslaten, snap je? Dat heeft ook bijna mijn carrière gekost, zeg maar. Groep vormen in de ja, zo van. Ja, dus. Dat je in een portiek gaat zitten, dat bedoel je niet, toch? Nee, niet zo, maar je weet toch, bijvoorbeeld, iemand komt met me, een Antilliaanse collega of Antilliaanse iemand, niet eens collega, die komt gewoon met, hey broer, ik wil dit heel graag doen, jij hebt expertise, kunnen we dit gaan doen, bla bla bla. En dan ga ik zeggen, oké, ik ga energie steken in dat. Snap je? Maar eigenlijk wil ik energie steken om iemand te helpen van mijn pride. Snap je? Maar eigenlijk moet het niet, want je hebt het niet. Snap je? Je moet eerlijk zijn tegen jezelf. En ja, dat heeft eigenlijk ook mijn carrière bijna. Je weet toch? Maar ja, dat is één van die dingen. Om te leren ook. Broer, ja, zeker, weet je. Je moet gewoon, weet je, in Nederland bemoeien gewoon met professionele mensen. Dat is iets wat ik hier heb gehoord. Geleerd, zeg maar. Snap je? Het is gewoon, jij bent professioneel op jouw tak. We werken samen. Ben je niet professioneel, aan de kant, iemand anders daar zetten. Snap je? Dus zo man. Ja man. En je Nederlandse eigenschap, wat vind jij? Heb je dat? Ja, structuur man. Structuur eigenlijk in mijn leven. Dus ik ben heel gestructureerd. Ik weet precies wat ik 27 december ga doen, bijvoorbeeld. Vanaf nu. Snap je? En ook communicatie met teamleden vooral. Snap je? Dat had ik vroeger niet. Ik hield alles in mijn hoofd. En dan gaat het vast. Weet je toch? Bij Pega. En in Nederland leer je delegeren. Dat is een van mijn sterkste eigenschappen in deze business. Snap je? Dus in vergelijking met andere collega's, want ik zie ook heel veel mensen waar het fout gaat, dus ik observeer, is puur in het delegeren, snap je? Je wil gewoon alles doen en dan ga je alles helft doen. Snap je? En als je gewoon professionele mensen om je heen hebt en je zet die mensen op die perfecte plek, dan moet je alleen maar schakelen. Het is gewoon een schaakspel. Snap je? En dat heb ik echt geleerd in Nederland, man. Van mijn andere collega's, die ik echt dankbaar voor zijn, man. Je heet Glenzel Albertina, maar de meeste mensen kennen jou als Chu of Chucho. Waar komt die naam vandaan? Eigenlijk toen ik jong of heel klein was ik heel klein, snap je? En eigenlijk de mensen kwamen naar mijn huis, naar mijn ouders huis en zeggen Chucho. En mijn nicht en mijn andere neefjes zeggen altijd Chu of Chucho. En toen werd het gewoon Chucho dus het is eigenlijk. gewoon blijven hangen vanaf kleins al. Klopt. Dus ja, iedereen op Cura kent me gewoon op Chu of Chucho. Dus heel weinig kennen die Glenzel. Laatste tijd wel, maar
Chucho was het altijd. Je had het net over verantwoordelijkheid. Ja. Is dat iets wat je uit jezelf al had? Voordat je met dit werk, want het werk wat je doet is best wel verantwoordelijk. Ja, je moet veel regelen. Had je dat vanaf kleins al met je mee? Of, nee. Dat heb je dus in de loop van de tijd aangeleerd? Klopt. Ja, dat is niet iets dat ik gewoon vanaf kleins in een business zat, et cetera. Of voor mijn ouders in een business werkte. Dus het is echt iets wat ik moest doen gewoon. Ja. On the hard way moet je het gewoon leren, that's it. Snap je? Heb je iets meegekregen van je ouders? Ja, dus vooral mijn moeder is schooljuffrouw. In principe nu dat ik op dit leeftijd zit, denk ik, ze had gelijk, snap je? Dus in mijn jongere jaren was ik een beetje rebel. Niet slecht bedoeld, maar ik was een beetje koppig, dat is iets van mijn karakter, snap je? En mijn moeder is altijd strikt, dus ik had altijd respect, altijd volgens de Curaçaose rules van de ouders geleefd, snap je? Geen problemen meebrengen naar huis, niks, weet je, nooit in aanraking komen met politie, bla bla bla. Dat zijn de dingen die mijn moeder me had geleerd, snap je? Oké. En gewoon respect voor iedereen, dat had ik altijd. Ja. Snap je? En hoe zit het met de klappen? Want ik heb een paar mensen geïnterviewd geworden, palifunchi. Ja man, ik heb alles gekregen. Ik heb schoenen, riem. Maar oma ook denk ik. Hakken, ja oma ook man. Oma ook, dus oom, weet je. Ik heb onlangs een oom verloren. Maar ja, dus ja man. Maar die heeft me ook heel veel dingen bijgebracht, weet je toch? Maar altijd respect, dat is 24/7, dat is een feit. Maar uiteindelijk heeft het dus toch wel gewerkt. Precies. Oké, zou jij zelf, ik weet niet of je nu kinderen hebt? Nee, ik heb nog geen kinderen man. Stel voor je krijgt kinderen, ja. Wil je wel kinderen? Ja wel, zeker, ja man. Ga je dan hun op dezelfde manier opvoeden of ga je nu, het is nu andere tijd, ja, ik denk met dat basis, maar een beetje aangepast voor waar we nu in zitten, zeg maar, snap je? Maar wel de basis, de respect, gewoon familie, weet je toch? Dus dat zou ik wel doen, ja. Maar een beetje aangepast. Ik heb deze grap eigenlijk al bij mijn vorige opname gemaakt. Dat hoor ik niet vaak, een Antilliaan zonder kinderen. Ja, klopt. Ik vroeg hem van, ben je wel Antilliaan? Moet ik dat ook aan jou vragen? Hoe komt dat? Nee, maar heel veel mensen... Ja, heel veel mensen... Kijk, weet je wat het is? Ik moet je eigenlijk vragen, hoe doe je dat? Ik heb er 5. ja, weet je wat het is? Kijk, dus meer... bij hem, hè? Maar nogmaals, het is een beetje ook wat ik van mijn ouders heb gekregen, snap je? Mijn moeder en mijn vader was altijd daar. Ja. En toen ik naar Nederland kwam, met mijn 21 jaar, broer, als ik vader zou worden, dan zou ik niks voor hem kunnen betekenen. Ja. Snap je? Dat is eerlijk. Ik was bezig om mezelf te kennen. Ja. Dus ik was altijd on the watch, weet je toch? En op een gegeven moment, met mijn werk ook, heen en weer. Weet je toch, dus ik wou altijd een vaste relatie hebben en daarna opbouwen. Maar ja, het ging zo snel, Dan ben ik al rond de 30, weet je toch? Dus, nee, ga maar verder, was je klaar? Dus dat was het eigenlijk. Ik was altijd caution, weet je toch, in mijn business ook. Het is belangrijk dat je gewoon safe, anders loop je met... Broer, 5 is niks. Snap je wat ik bedoel? Dankjewel. Is niks echt veel. Ja broer, in mijn business 5 is zomaar loop je met een paar bro. Dus ik was altijd gefocust op dat, weet je. En dat had ik ook met vriendinnen, ook. Snap je, qua vrouw, keuze. Ik kan niet van die bindingsangst toch, weet je. Ik ben gefocust op, mijn leven is zelf een beetje chaotisch. En nog 2, 3 erbij, hoe ga ik dit fixen, weet je toch? Dus. Er is zo'n gezegde, Antilliaans van, qua de visibopetje. Ja, klopt. 24/7 bro, je weet toch? Ja, dat is belangrijk. Anders is het een probleem. Weet toch? Nee. Als we het even over je business gaan hebben, dat is in dit geval promotor, feestorganisator. Ja, klopt. Hoe ben je daarmee begonnen? Het is eigenlijk een hele lange loopbaan. Dus ik zit al... Want je bent begonnen met flyers uitdelen volgens mij. Precies man, precies. Dus ik was student, ik zat bij Hogeschool Rotterdam. En altijd gingen we naar feesten, snap je? Dus we gingen naar studentenparties en zo. Ik dacht, dit vind ik leuk. Ja.
En ik was altijd iemand die, wanneer ik kom ik altijd met een groep. Ja. Dus ik kom nooit alleen. Ik kom, hey broer, hey luister, hey, dan is bij je fiesta weer, hey, gaan jullie mee, dit, dat. Uiteindelijk mijn hele studentengebouw, die gaat achter mij naar de feesten, weet je toch? En toen dacht ik, hey, nou, dat is iets leuks. En ja, dan heb ik een job gekregen, ja inderdaad, van toentertijd, van een businesspartner van mij, nu. Ja. Maar ik heb, zeg maar, was ik begonnen kaartjes te verkopen voor organisaties en flyeren, gewoon bij job. Maar zo was ik begonnen, dus toentertijd had je geen online sales toch? Ja, ja. Dus alles ging fysiek. Klopt. Dus ik verkoopte cd's, ik heb kaartjes verkocht, ik heb ja, van alles. En op een gegeven moment was ik begonnen met ja, een beetje in de muziekwereld terecht. En na de een kwam de andere, broer. Dus ja, op een gegeven moment werd het een serieuze zaak. En ik had altijd ogen wel voor business, snap je? Dus dat is iets dat ik, toen ik in Nederland kwam, heb ik gemerkt, hey, ik heb een talent. Ja. En ik moet iets doen met die talent, snap je? Dus ik voel die dingen wel aankomen. En ja, op een gegeven moment ging ik voor een Antilliaanse band, dus Cachet. Ja. Ging ik ook kaartjes verkopen en ja, toen trok ik een beetje aandacht van de management. En toen vroegen ze mij, hey, wil je ons komen helpen? Gewoon, hey, toch? Ik was nooit op mijn money, ik was op ervaring, ja, snap je? Ja, ja. Ik check wel hoe ik het rondkom, snap je? Ik ben nooit van, hey, ja, ik wil wel, maar ik wil dit, ik wil dat. Ja, nee man, het is gewoon, hey, alle kansen pak ik wel. En dan zie ik wel, je weet toch? Ik denk ook dat dat juist de manier is dat je sneller groeit dan als je hongerig gaat op geld. Ja, klopt man, klopt. Kijk, het is een, kijk, ik zie het als een marathon, snap je? Ja. Dus ik wist al dat, of iets intern, ik kan niet uitleggen, dat over 10 jaar zit ik hier, snap je? Maar rustig. Ja. Doe rustig aan, die heeft een auto, je hebt een fiets, ik rij op mijn fiets rustig, kom goed, snap je? En die peer pressure had ik nooit. Ik was altijd laid back, focussen en heel scherp. En op een gegeven moment, ja, begon ik feesten te promoten ook, voor die promoters. Ja. En mensen dachten gewoon, hey luister, oh, dit is een feest van Glenn. Tjoe, bonfiesta, hey, zeg master, maar ik verdien niks, want het is niet mijn feest. Ja. Maar mijn ervaring verdien ik wel, snap je? Ja, ja. Dus heel veel mensen zeggen, hey, nee, je bent meeloper, je bent dat, je weet toch? Ja, ja. Maar ik had iets in mijn hoofd, dus ik wist dat ik wel ga schakelen, snap je? Dus het is meer zo was het begonnen. Op welk moment vond je en dacht je dat je het op jezelf kon? Iedereen focuste toen december op hey, we gaan allemaal naar Curaçao. Dus met oud en nieuw ga je allemaal naar Cura. Ja. Dat was die ding, vooral voor studenten, weet je toch? En op een gegeven moment zag ik een paar promoters, een paar feesten organiseren op Curaçao. Maar die promoters van Nederland, die gingen allemaal met hun feesten naar Cura, maar deden hetzelfde. Snap je? Ze gingen komen met live bandjes en ze doen hetzelfde concepten, ze gaan tegen elkaar concurreren. En toen was ik begonnen met een hele andere genre. Ja. Dus zeg maar het commercieel Antilliaanse urban. Want je had die Antilliaanse urban al, maar die commerciële kant. Ja. Weet je, met Nederlandse artiesten een beetje mixen. En toen sloeg het aan. En toen dacht ik, hey, misschien moet ik hier een beetje meer gaan focussen. Want ik ben vroeg bij. Ja. En was nog niet zo populair, snap je? En op een gegeven moment deed ik een jaartje, december, was super nice. Heel veel studenten die kwamen, hey, nieuwe publiek. En dan 2011 weer. Ja. En op een gegeven moment was ik zo druk met ook mijn studentenfeestjes hier. Toen kon ik het ook niet meer, snap je? Die management van de bandje en ook toeren met die band en ook mijn eigen feesten. Dus op een gegeven moment heb ik gewoon tegen die boys gezegd, luister, ik doe gewoon meer met bookings, maar ik ga focussen op mijn show. Dus dat was 2013. Maar ja, voor die level was ik nog beginner. Snap je? Ik was experienced in wat ik deed, maar voor mijn eigen ding te starten
was ik een beginner, snap je? Dus ja, toen moest ik eigenlijk op nul starten, eigenlijk. Ja, ja. Snap je? Nee, maar je noemt bepaalde belangrijke dingen wat je net opnoemde. Is dat jij bijvoorbeeld artiesten vanuit Nederland naar Curaçao bracht en brengt nog steeds. Ja. Dus ik vind eigenlijk dat jij wel een van onze visitekaartjes bent op Curaçao. Klopt. Ik denk dat dat terecht gezegd mag worden. Vind je dat zelf ook? Ja, zeker weten. Zeker vanaf 2014 had ik dat eigenlijk al in mijn hoofd. Snap je, dat ik ooit aandacht ga trekken van Tourist Board en andere grote sponsors. Weet je, die ook willen uitbreiden. Dus ik wist het wel, maar ik moest het eigenlijk laten zien. Weet je, vooral met cijfers. Ja. En ja, op een gegeven moment, toen in 2014, als ik in mijn klas, of ja, toen was ik al gestopt. Ja, 2011, 2012, als ik zei tegen een collega van mij of een klasgenootje: hey, we gaan allemaal naar Curaçao december, zeg je, hè? Wat gaan jullie allemaal daar doen? Wij gaan naar Ibiza, we gaan naar Italië, we gaan naar Parijs. Dus Curaçao was niet zo booming. Juist, ja. Voor de evenementen jonge mensen toen der tijd. Weet je, je had een hele kleine groep die wel daar gaan, maar niet zo wat het nu is. En op een gegeven moment met muziek hebben we dat, zeg maar, heel bekend gemaakt. En ja, nu is het inderdaad zo, man. The place to be. Ja, the place to be gewoon, weet je. Dus ja, we zijn solid. We staan stabiel ook in die markt. Weet je, mensen weten gewoon, hey, moet je iets van Curaçao, moet je iets. Nou, dan ga je even met dit bedrijf even in contact opnemen. Ja. Snap je? Dat bleven we wel promoten. Snap je? Ik weet nog dat Gio, Keizer, Freddy Moreira, Isais ook in Curaçao waren. En ze hebben ook een track uitgebracht. Maar kunnen we zeggen dat dat mede door jou is, in ieder geval, dat hun daar naam hebben gekregen? Ja, klopt. Ja, dat was eigenlijk mijn concept samen met mijn voormalige artiest, zeg maar. Maar nu wel mijn businesspartner, mijn maatje Irsai, zeg maar. Dus hij was ook in de cachet toen. Ja. En op een gegeven moment wou hij ook een beetje solo carrière volgen. Dus we hebben met z'n tweeën zijn we, hey, laten we proberen. Er is een markt daarbuiten. We zien die boys grinden. Grote promoters grinden daar. En hey, we willen ook een beetje, we wonen toch hier. Ja. Waarom moeten we altijd in de Antilliaanse scene blijven? Snap je? Niet voor niks. Want ik doe nog steeds mijn Antilliaanse feesten. Ja. Maar probeer me uit te breiden. Pak die kansen in Nederland, snap je? En ja, toen waren we begonnen. Dus Irsais en ik. En toen kwamen we met dat formule soort van, oké, laten we die boys Papiermens laten zingen, snap je? Ja. Dus dat was eigenlijk de doorbraak van alles eigenlijk. Snap je? Die move heeft, zeg maar, Irsais op zijn muzikale carrière als zanger en ik als promotor bekend gemaakt, zeg maar. Snap je? En toen hebben we een tour aangeplakt, ja. Was je zelf ook aanwezig? Want hoe ging dat? Want we spreken Nederlands, misschien hun eigen taal. Maar nu moeten ze een hele vreemde taal. Hoe ging dat? Had je geduld moeten tonen, echt veel pressure? Nee. Die boys waren echt... Het klonk alsof ze... Ja, want we gaan veel vaak om met Antilliaanse mensen, zeg maar. En op een gegeven moment, Irsais heeft alles gewoon voorgeschreven. Yeah. En dan een beat gemaakt en we waren in de studio en ze gingen gewoon vloep. Keizer ging het gewoon helemaal grinden. En ja, toen der tijd, Freddy Moreira was nog een beetje onbekend. Maar wel, bekend wel, maar nog niet wat hij nu is, zeg maar. Ja. En hebben we die formule dan bedacht. En ja, Irsais was gewoon een genius, hij was master, hij heeft alles in elkaar. En ik was die promotor, dus ik ging het verkopen, zeg maar. Ik ging het bekendmaken en doorsturen naar Phonics, sturen naar hier, sturen naar daar. Ja, en vanaf daar was eigenlijk wat ik in mijn hoofd had in 2012 was dan, ja, het moet gewoon, snap je? Okay. En vanaf daar was Curaçao ook een beetje meer in de picture, vooral voor artiesten, snap je? Wat zijn de lessen wat je zelf hebt kunnen leren sinds het begin tot nu? Ja, dus één ding voor mij is belangrijk, dat je kansen moet pakken, snap je? Ik heb heel veel mensen, ik heb heel veel collega's, ik heb heel veel mede-con-collega's kansen zien verprutsen. Mensen kansen zien verprutsen, ook in Nederland, weet je? Want het gaat heel snel, snap je? Dus je zegt, oh, het zit goed nu.
ik ben oké. Ja. Maar over 4 jaar ben je niet oké, snap je? Dus je moet gewoon echt in jezelf geloven. Want het sounds like een cliché, maar het is echt zo, snap je? Want mensen blijven in je oren zeggen, nee, je moet je dit doen, nee, je moet dat doen, nee, je moet dit doen. Dus uiteindelijk met een beetje koppigheid, weet je toch? Maar niet te veel, maar je moet die balans weten, weet je toch? Ja. En dat is een van mijn echte lessen. En ja, iedereen gewoon voor zichzelf, man. Weet je, jullie vormen allemaal een collectieve team, maar uiteindelijk moet je voor jezelf naar voren gaan, man. Want broer, dan je kan altijd iemand bellen, maar uiteindelijk moet je het gewoon zelf doen. Ja. Maar dat is een van mijn lessen die ik heb geleerd, vooral in Nederland. Heb je zelf niet een moment gehad van waarop je je gedemotiveerd voelde? Ja, man. Jouw moment, de periode. Ja, zeker weten. Van, hey, dit gaat me lukken, of hey, wat moet ik doen? Ik doe zo mijn best, maar het gaat niet. Precies. Ja. Ik heb eigenlijk in mijn carrière 2 keer die soort van down-klap momenten gekregen. Maar raar genoeg heeft die 2 momenten gezorgd voor die extra dingen die komen. Die kracht, die uitbreiden. Heel raar. Maar ja, man. Wat waren die momenten als je daarover wilt praten? Ja, tuurlijk, man. Ik ben gewoon open. Iedereen weet mijn carrière ook. Ik doe alles gewoon altijd open. Snap je? De eerste was toen ik had een concept. In 2010 was ik met mijn eerste feest begonnen. Die heette Heat, zeg maar. En dan heb ik 2 jaar gedaan als student. Broer, ik dacht, nee, dit is wat ik wil doen. Gewoon. Weet je, dit is mijn werk. Ik vind het raar waarom ik niet ging studeren in de marketing, bla bla bla. Maar dat heb ik helemaal niet gedaan. En in 2012, dat concept was bijna, was helemaal, hoe moet ik dat zeggen? Helemaal verprutst. Door jezelf? Ja, door mezelf. Maar het was een hoe zeg je dat? Het ging gewoon zo, zeg maar. In 2012 was de 3e editie, zou komen, snap je? En ik heb een concept, dus altijd, wanneer ik een feest doe, zeg maar, dat was echt mijn trademark. Ik doe altijd een fantasie daaromheen. Dus stel, je hebt cachet live on stage, ik doe geen cachet night. Ik doe zeg maar een masquerade ball. En dan invites cachet. Snap je? Dus altijd een thema. En ik had in 2013 had ik een thema verzonnen, was Sin City. Maar ik volgde een serie en die serie was zeg maar in Las Vegas geschoten, snap je? Dus ik dacht, hé, met al die lichtjes, ik ga stringlight zetten, ik ga confetti's boeken, ik ga vuurwerk, ik ga dit, Sin City, snap je? En het viel heel slecht op het eiland voor vooral die politiek toentertijd. Snap je? Sin City is eigenlijk een city of sin. Dus een vloek. Snap je? En als je Willemstad een vloek noemt, zo pakte hun het. Snap je? Het was gewoon dramatisch, bro. Dus ik was toen deuren voor jou dicht gedaan? Broer, alle deuren. En toen, want ik was altijd omringd door meisjes, brothers. Ik had altijd flessen. Ik was een beetje cocky aan het worden, toch? Van niks, even een showtje. En ik denk gewoon, het was gewoon even dat je, hey broer, zak een beetje met wat je bezig bent, weet je toch? Ik was een beetje altijd zonnebril in de face staan, bla bla bla. Dat is echt Antilliaans, hè? Die dingen heb je niet nodig, man, snap je? Maar ja, je was even een soort van een beetje doorgebroken met feesten, je hebt je eigen feest. En ja broer, kranten, promoters van Nederland komen met slechte eigenschappen voor onze tieners op Cura. Weet je, broer, het was gewoon chaos. En toen, broer, ik moest het zelf fixen. Dus iedereen was loezoe, snap je? Partners waren weg. Mensen die ik ingeloofde waren footsie. Weet je, was echt, weet je toch? Op de tv kwam het, in de krant, op de radio's, Facebook. Bro, was gewoon chaotisch. Ze hebben het ook zwaar opgevangen? Of, Ja, ze hebben het echt zwaar opgevangen, man. Sin City, je komt met buitenlandse eigenschappen voor onze tieners, bla bla bla. En wat mijn hart heb gepakt, zeg maar, is dat ik doe het met love. Dus iets dat ik leuk vind, snap je? Dus op een gegeven moment, een feest ging wel door. Het was een succes. Ik moest die naam veranderen, kon beter. Was een succes. Ik ben uit mijn kosten gekomen, maar toen dacht ik, weet je, nee man, eigenlijk
ja, met deze kant van die business wil ik eigenlijk niet bemoeien. En toen was ik zeg maar je kan zeggen een jaartje actief gewoon in Nederland, weet je, gewoon helpen met een paar shows, een paar kleine feesten zetten. Maar dan was ik een beetje inactief op het eiland. Ik was iets van, laat die toren, je weet toch? Ja. Impossible, je hebt je had er even geen zin meer in daar. Ja, snap je? En op een gegeven moment ging een jaar verder en toen kwam ik weer terug met het concept eigenlijk van The Kings. Nee, toen was ik begonnen met de Kings Tour eigenlijk. Vanaf daar. Ja. Want ik ging focussen in Nederland. Ik ging geen Antilliaanse dingen meer doen. Ik ging gewoon allemaal. En toen ging ik andere dingen zien. Ja. Snap je? Dus dat moest eigenlijk gebeuren. Zodat ik andere festivals, andere partners tegenkwam. Andere business, andere side van de business. Weet je toch? Dus zo ging het, man. Dus eigenlijk had het eigenlijk toch meer voordeel voor jou dan nadeel, als je het achteraf bekijkt. Klopt. Ik vind dit dat was de eerste keer, ja man. Ik vind dit eigenlijk een mooi moment om jou te vragen van, wat is Curaçao dan voor je? Wat betekent Curaçao voor jou? Curaçao is eigenlijk mijn paspoort. Dus hun zeggen ik heb een Nederlandse paspoort. Ja. Maar eigenlijk fysiek en gewoon hier, mijn paspoort is Curaçao. Ja. Weet je, we hebben zo hard gewerkt op die naam. Dat wanneer we komen, oh Glenn van Cura. Ja. Oh hey broer, fakka, wanneer gaan we naar Cura man? Wat moet je hebben? Hey bel Glenn, hey, je weet toch? Dus eigenlijk Curaçao is, is mijn ding gewoon, die ik echt own in mijn hart, je weet toch? Dus het is gewoon, je draagt het met trots ook. Ja, met trots, snap je? Dus ik help ook heel veel mensen van Cura, ik help met heel veel, ik ben bezig met heel veel dingen, heel veel stichting, heel veel dingen gaan nu komen, snap je? Dus mijn voorwerk is gedaan. En ja man, dus ik heb, Cura is gewoon, is gewoon Pride man. Festival? Ja. Of dat feestje van Jairul of zo? Ja, klopt. Zie je jezelf in zo'n situatie komen? Nee. Iets kan doen, flikken? Nee, afkloppen, maar nee. Want dat is puur het andere kant van de business, snap je? Het is puur het gokken. Kijk, feesten geven. Heel veel mensen zeggen dat het is casino. Het is geen casino. Snap je? Ik weet vanaf nu of het wordt een succes. Of het wordt break-even. Maar je gaat niet verliezen. Want je doet je huiswerk. Je hebt je marktonderzoek gedaan. Snap je? Kan wel. Maar eigenlijk kan het niet. 99% als je dit doet voor werk, kan het niet. Maar soms komt emotionele eigenschappen bij en dat is dodelijk. Mensen willen met elkaar gaan concurreren en gaat te ver. En ik ben niet in die dingen man. Ik loop mijn pad gewoon, snap je? En dus dat. Dus jij bent de promotor, jij zou nooit bijvoorbeeld op een flyer zetten van een die komt, alleen om zodat je feest een beetje naam krijgt, zetten. Zodat je feest nee, niet als je dit voor leven wil doen. Snap je? Als je eenmalig wil doen, ja, dan flop je iemand. Maar in principe, laten we even over die festival beginnen eigenlijk een beetje. Ja. Kijk, die artiesten waren zo ongeveer wel geboekt. Snap je? Maar die verwachtingen voor die artiesten, dat was niet gedaan. Snap je? Dus die optie was wel van die artiesten. Bijvoorbeeld, stel, een voorbeeld. Ik ga nu even, ik zeg maar wat, ik pak even mijn collega's. Ik zeg tegen Broederliefde, we gaan even naar China. Ja. Broederliefde zijn management zegt tegen mij, oké, is goed. Wanneer? 14 juni. Oké, is goed. Ik zet een optie in de agenda voor je. En we zijn goed met elkaar. Ja. Dus we gaan beginnen met China. Kaarten te verkopen. Want eigenlijk staat het als optie. Het is niet 100% geregeld, maar we beginnen wel maar. Op een gegeven moment gaat het niet door. Snap je? Dus je hebt dan Broederliefde geflopt. En die mensen. Ja. Want je gaat met Broederliefde naar China en je verwacht 100.000 mensen omdat het China is. Maar er komt 5000. Snap je? Dus wat je hebt gecreëerd in je hoofd, in de werkelijkheid gaat het niet. Snap je? En dan krijg je zulke dingen, snap je? Dus het is wel jammer man, maar het is gewoon emotionele dingen. Mensen willen met elkaar concurreren, denk ik. Dus het is niet goed man.
Mooie uitleg, Ja, want het is duidelijk Ja. hoe het precies werkt. Kan je wat positiefs over Antillianen zeggen? Kijk, weet je wat is van ons Antilliaanse mensen? Vooral, want ik ga al met 2 soorten Antillianen sowieso. Dus de mensen die hier wonen, die zijn helemaal geïntegreerd. En mensen die gewoon op het eiland wonen, snap je? Collega's, partners heb ik daar, ik heb partners hier, collega's daar. Ik denk de slechtste eigenschap die komt van Antillianen, zeg maar, is puur omdat wij een heel kleine cultuur is, zeg maar. Ja. Snap je? Dus wat gaat gebeuren, bijvoorbeeld op Curaçao, kijk een voorbeeld, kijk zo'n makkelijke voorbeeld. Op Curaçao, jij en ik, we zitten op hetzelfde werk. Ja. Ik kom met een Type R, ik kom met een A-klasse naar werk. Ja. Jij komt met een Mitsubishi 99. Ja. Snap je? Maar elke dag word ik geconfronteerd dat jij met die A-klasse komt. Ja, ja. Dus elke dag moet ik jou zien komen met die A-klasse. Ja. A-klasse, elke dag. Dus het is meteen een soort van, je gaat het creëren. Je gaat een haatgevoel creëren namens je mensen. Onnodig. Ja. Want waarom hij niet, ik wel. Dus wat ga je doen? Dat is wat ik denk, tenminste. Je gaat een beetje opscheppen. En, oh nee, hij heeft die A-klasse omdat hij dit had gedaan. Dus ik had dingen om toch dat je goed gaat voelen, snap je? En op een gegeven moment ga je dat heel veel in de cultuur krijgen. Mensen gaan anderen naar beneden proberen te halen. Anderen naar beneden proberen te trekken. Ja. En op een gegeven moment ga je niet meer focussen op wat jij goed in bent. Snap je? En dan ga je dingen half doen, afspraken niet nakomen. Je weet toch? Dus het is een domino effect eigenlijk. En ja, wij op Cura, man, met die tijd is gewoon klaar, man. Ik pas me gewoon aan op het eiland, snap je? Hier ben ik super gestructureerd. Ik kom op Cura, ja, dan is het wel oké. Ja, af 2 uur, ik ken ze wel 2:50. Ja, niemand wordt boos en we gaan wel volgende dag verder. Ja, gaat het echt zo? Ja, zo gaat het, bro. Het kan gewoon. Ja, het kan gewoon. Met grootste partner tot kleine partner. Snap je? Tot grote sponsor tot kleine sponsor. Die bel je gewoon 2:05. Oh, kunnen we om 3 uur volgende dag? Snap je? Dus, dat is gewoon met iets in ons. Ja. En ja, dat is een van die. En heel veel mensen zeggen ook, ja, Judy Corso, not te gun, Judy Corso gunnen elkaar niet. Het is een bekende zin. Het is een bekende zin, weet je. Waar komt dat door, denk je? Ik denk dat komt puur op van, weet je wat het is? Bijvoorbeeld, mijn neef is eigenaar van een kapsalon. Ja. Hij heeft een prijzenlijst, standaard 19,50 om te knippen. Ja. Dat is mijn neef. Ja. Dus ik kwam daar, ik wil gewoon voor 17 euro of 17 gulden knippen. Ja. Nee, het is 19,50. Ja. Want dat is mijn business. Ja. Snap je? Dus wat ga ik doen? Waarom? Pero mijn premium, de kaartpakketjes 9,50. Ik ga bij de Turk, dan ga je wel 19,50 betalen. Ja. Het is puur om het niet te gunnen. Juist. En dat op elke moment. Op een gegeven moment wordt het, oh nee, dan zie ik er zo de gun auto. Maar het is niet geen auto, het is gewoon van, ja, als iedereen gewoon heel commercieel en heel structureel met elkaar omgaat, ja, dan krijg je deze dingen niet, snap je? Snap je? Dus ja, als je even komt eten en ik stuur een tikje van 4,50 voor jou, op Cura word je enemy. Dat kan niet. Hoezo stuur je een tikje van 4,50? Maar hier krijg je gewoon een tikje van 1,20 hoor. Ja. Snap je? Dus, snap je? Dat zijn kleine dingetjes. Dat heel veel mensen... Een duidelijke punt ook. Ja man. Heel veel mensen die kunnen gewoon niet en ook aanpassen, bro. Bro, je woont in Nederland. Je bent hier. Je woont niet op Cura. Je houdt je cultuur dicht. Ik hou mijn cultuur. Ik luister ritmecombinaat thuis. Ja, Zondag, Tumba, ik ga standaard naar carnaval. Dat is mijn ding gewoon. Weet je toch? Maar broer, pas je aan. Ja. Met alle respect. Ja. Snap je? En wij hebben echt problemen mee, man. Weet je, aanpassen met structuur, aanpassen met afspraken, aanpassen met die dingen. Weet je toch? Dus ja man, dat zijn die eigenschappen dat het moeilijk wordt van... En moeten mensen die daar gaan wonen ook zich gaan passen aan Cura dan? Ook, tuurlijk.
Ook. Maar ja. Je hebt dat gedoe bijvoorbeeld... Geluidsoverlast. Ja, ooit is dat... maar weet je wat het probleem is, bro? Als er geen structuur is, hoe kan je aanpassen? Snap je? Waar is de structuur? Kijk, het heeft twee kanten. Want het werd een helemaal grote probleem op Cura, hè? Ja. Maar kijk, luister. Als iets van mij is, ja, dan moet je mij respecteren. Dat is een feit. Ja. Maar dan komen die culturele aspecten. Snap je? Dan moet je gaan aanpassen. Maar in de wetboeken staat het nergens. Ja. Dus als ik kom gewoon gestructureerd, tap, dan heb ik mijn recht. Ja. Om te zeggen, nee broer, na 4 uur kan je het niet. Dat kan gewoon niet. Ja. Maar die culturele wetboek, die zegt broer, 24 december, 25 december, dan moet je verhuizen. Ja, dan moet je uit die huis niet kopen. En daar gaat geen enkele politie mee bemoeien. Ja. Dus we moeten ook aanpassen. Zeker weten, bro. Oké. Dan kunnen we gewoon zeggen eigenlijk van mensen, probeer het aan te passen in de Curaçao, probeer je aan te passen hier in Nederland en hou een beetje rekening met elkaar. Klopt. Dat moet overal zo zijn. Overal zijn, man. Wat is een motivatie wat je aan jongeren kan geven die morgen iets willen bereiken, of tenminste iets willen doen waar ze trots op zijn? Één ding wil ik voor heel veel jongeren, 15, 16, 17, 18, 19, daarom focus ik ook op dat publiek. Ja. Snap je? Waarom? Want hun zijn heel snel beïnvloedbaar met social media. Ja. Bro, wat je ziet is niet de echte Tory, je weet toch? Dus eigenlijk moeten ze altijd tegen kijk, ook van de SCC, ook van de beurs, ook van al die mensen. Leer die jongeren ook omgaan met de peer pressure eromheen. Ja. En rust. Vandaag, je hoeft die Balenciaga niet te kopen. Die Balenciaga is €700. Je hoeft het niet te kopen. Die peer pressure om het te kopen, hoef je gewoon niet te doen. En als heel veel mensen dat doorhebben, vooral die jongeren, focussen gewoon wat je wil, dan red je het wel. Maar als je wordt afgeleid van, bro, het is afgelopen. Het is heel snel afgelopen. Snap je? Wat is een tip wat je aan beginnende feestorganisatoren kan meegeven? Begin klein. Duidelijk. Ja. Begin heel klein. Ja. Ik was begonnen met 50 man feestjes, 60 man urban feestjes. Tot mijn piek van 6000, bijna 6500 man op een terrein. En dat op een eiland. Niet eens nog in Nederland, snap je? Dus begin gewoon lekker je eigen ding. Wees creatief. Dat is het belangrijkste. Snap je? Wees lekker creatief. Kom met leuke ideetjes. Mensen kunnen je soms voor gek verklaren, maar doe maar. Ja. Snap je? Ga niet, oh nee, partij A is bezig met dat, partij B wil ook dit doen. Dan krijg je al die flop-tories. Snap je? Ik boek die grootste artiesten, ik wil 2 keer groter, maar het kan niet. Snap je? Dus Ja. je wilt, maar het kan niet. Maar je kan 2 grote artiesten boeken, maar het betekent niet dat 2 dubbele personen gaan komen. Ja. Snap je? Dus begin gewoon lekker klein, je doelgroep, lekker exclusief en dan gewoon geduld. Zo is gewoon een lei. Nog een andere kant voor de jongeren zelf, die helemaal niks doen. Die zichzelf niet geloven zo. Die denken van, wat jij zegt, het komt wel goed. Gewoon blijven luieren gewoon. Wat kan je tegen hun zeggen? Hun zitten denk ik in een fase van gedemotiveerd. Want iedereen wil wel iets doen, maar ik denk ze zijn gewoon gedemotiveerd, ze zien het niet meer. Ja. Ze weten niet welke kansen op moeten. Mijn tip is in ieder geval, probeer iets te vinden wat je leuk vindt. Maakt niet uit wat. Snap je? Je moet iets leuk vinden. Sommige mensen houden van iets. Het moet wel positief zijn, hè? Ja, iets positief dat je leuk vindt. Weet je, als je €5 of €10 kan verdienen, doe maar. Snap je? Je moet niet 200, maar daarom zeg ik, we komen weer terug op peer pressure, weet je toch? Ja, 20 keer €5. Wanneer krijg ik dan die koude Balenciaga, zeg maar, weet je toch? Ik wil ook naar Vuikdag. Ik wil ook een jetski.
Ik wil ook een gouden ketting, ik wil een Rolex aan mijn pols. Ja, weet toch? A-klasse. Dus het is moeilijk, dus die demotivatie. Ja man, ik denk het is puur met iets wat je leuk vindt. Want wanneer je het leuk vindt, dan leid je dat af. Ja. Want je doet het toch met zin. Dus maakt niet uit dat je 10 euro per uur verdient. Ja. Maar het is leuk, het houdt me in leven. Snap je? Dus dat is eigenlijk mijn tip voor degene die echt gewoon niet meer zien zitten of thuis zit, man. Snap je? Duidelijk. Waar kunnen de mensen jou volgen? Of ja, ik heb mijn Instagram. Stuur me geen DM's daar, want ik ben het niet. Ik heb een hele team die marketing doet. GA Event. Je wordt gecatfished. Je wordt gecatfished en straks, ik zie mensen soms boos aankijken. En ik weet niet waarom, maar ik heb het gevoel dat mensen denken, ik lees die stories niet, snap je? Ja. En het is niet, maar Chris, Amabira Grano, whatever het is, maar uiteindelijk moet je dingen uit handen geven, snap je? Ja. Ik heb GA Events, je kan ook op GA Bookings en Events, dat is gewoon mijn Facebook. Dan zie je al mijn tours. Mijn label gaat binnen 6 weken online. Mijn eigen label ook gestart met grote partners. Die gaat komen, die ga je wel zien verschijnen. Met de website? We zijn nu bezig wel met het aanpassen van de website. Dus www.gabookingsandevents.com. Ja. Maar uiteindelijk gaat het GA Global worden. Omdat het, het is geglobalized, mijn merk. Ja. Ja, dus dat is eigenlijk mijn plekken waar ik allemaal mijn promotie doe. En ja, je hoort gewoon GA overal. Check het. Je weet toch? Check die songs. Zet het in reverse voor me. Back it up, back it up. Zet het in reverse voor mama. Back it up, back it up. We hebben mixtapes coming up. Mijn eigen mixtapes, we zijn bezig met eigen café, eigen club. Alles eigenlijk, dus we zitten in een hele grote uitbreiding, man. Ja, je hoort het dus, mensen, ja. Dit is gewoon Glenn, dit is Tjoe. Tjoe. Wil je zeker zijn dat je feestje doorgaat? 90% en je goede feestje. Vraag hem tenminste voor tips. Ja. Connecten en werk hard, man, werk hard. Ik blijf het zeggen, bro. Werk hard. Ga niet slapen. Blijf hard werken. Als je slaapt is klaar. Dat is die ingrediënt. Doe je ding, doe je ding. Vergeet ook niet op ons kanaal te abonneren, mensen. Gebroeders Wolf. Gewoon doen. Niet twijfelen, gewoon doen. En like het, deel het met je vrienden. En ja, ik ben Dio. Ik ben Sontje. Samen zitten we hier met jou. En ja, we zien je in de volgende aflevering. Peace out. Yes.